Van België, van Brabant, van Duitsland. Wieveel prinsen en prinsessen hebben ze vanavond bij? Ik denk royaal over de 200. 222 of zo gaat ergens allemaal. Dat is ook binnen de Mabita, ja. Ja. Maakt dich wel groot, of niet dan? Ja, ik ben vanaf gisteravond al groot. Gisteravond een geweldige blauwe maandag. En hoe dit is, ja, dat is nog een keer. Dat overtreft weer alles. Hè. Absoluut, ja. Absoluut. Ja. Ja. En in een hele schone verboden zaal, wat voor nu hebben we nog hier? Ja, dan moeten we, ik heb hier de BCL met bij me staan. Hier moeten we het BCL-treffen gaan organiseren. 2 weken na de 11e om de 11e. En dan zie je ze nog hier om even te kijken of dat goed is. Of ze een goede slaapplek hebben, vind je niet. Vinden die ook wel belangrijk, hè? Dat belangrijk ook. Hij vindt het ook interessant om te kijken wat de televisie doet. Want hij is voorzitter van verschillende koepels van de regionale televisies. Kijk eens. Dus die moeten van de gaten houden, want we hebben gewoon goede voorzitters nodig, of niet? Ja, dat denk ik, zeker weten. En we zijn op de komen. En wie bevalt het tot nu toe hier vanavond? Ja, fantastisch. Vandaag is Geuremün de wereldstad van Limburg. Ja. Wat wil ze nog meer als hier in de zaal kijkt? Ja, best sprakeloos en best klaar voor de vastelavond. Wat een aantrekkingskracht, hè? Fantastisch, echt fantastisch. En het is van de BCL een groot compliment naar Remün toe om dit weer neer te kunnen zetten. Een groot compliment, echt chic. Geweldig. En voor u geldt dat hetzelfde. Wie bevalt het vanavond? Ja, hartstikke chic. Ik ben een aantal jaren als verenigingsmens hier geweest. Nou, namens het BCL. Maar een compliment aan Ben en Drie, hoe zie je dat elk jaar weer voor elkaar krijgen. Echt, de zaal is veranderd. Ja, gewoon chic. En zoals Drie al zei, 200 prinsen, ja, dat is uniek. Ja, ik moet zeggen, het is voor groot en klein, jong en oud. En dus u zijn die jeugdprinsen. Die willen straks ook de grote medaille, de grote prinsen. Maar je ziet vandaag geen rangen, hè? Vandaag is iedereen samen en vieren we vastelavond. Hoe vastelavond gevierd moet worden. En als iemand zo de voorrang kan hebben, is Drie Peters en Ben Peters. Fantastisch. Absoluut, het hart op de juiste plaats, zeg ik altijd. Absoluut. Dat hebben ze nu bij mij gewoon sterfelijk gemaakt, die twee, hè? Dat snapt ze wel, hè? Ja, de sfeer zit er bij jullie ook goed in, dat heb ik wel in de gaten. Ja, ik moet zeggen, we hebben een geweldige bunch. We hebben op het tijd ook wel eens een keer een mening verschillen, maar dat helemaal de balans erin. Omdat we allemaal uit een andere regio komen, allemaal een andere streven hebben. Ik ben meer de jongen van de gewone verenigingen. Zie je meer de jongens van de verenigingen boven de Venlo, zal ik maar zeggen, hè, die omgeving. Ietsje meer. En de andere wereld, ook een andere jeugdwereld. Hè. Die jongens in de jeugd zijn allemaal een stuk aan, ja. En bij ons zijn allemaal zo'n kruidjes, hè. Dat is ook een verschil, hè. Ieder stad, ieder week heeft zijn eigen cultuur. Dat maakt het ook bijzonder. Ja, dat klopt. Maar wat Drie al zei, in Noord zien de jeugdprinsen zien een stuk hooier. En dat is vaak het verschil. En in het zuiden is dat nog erger. Om die bij elkaar te krijgen, ja, dat is toch een taak waar we aan moeten gaan werken. Ja, de jeugd heeft de toekomst. Absoluut. En ja, dat is ook een taak van de BCL. We hebben een BCL jeugdtaak. En er is straks al wat reclame voor gemaakt. En we zullen ook ziek vinden. Er moet Midden en Zuid en uit Noord straks allerlei bestuurders te hebben die samen die keer gaan trekken. Ik denk dat het een hele schoon is. Duidelijkheid, de vastelavond heeft geen grenzen. Hè? Hier is vandaag België, Duitsland, Nederland dat zich gaan verenigen. Jong en oud, met of zonder steed, met of zonder veren. Het is vastelavond, jongens. We gaan feest vieren. Het maakt niet uit of ze een voetbalprinsbus, een seniorenprins, een caféprins of een stadsprins. Het is allemaal één onder één schoon feest. We moeten alleen zorgen dat alle verenigingen verbonden blijven. Via onze bond kost €50 per jaar. Maar er weer hoogste belangen voor de optochtwagens, voor de verzekeringen, voor opboeren voor wagens, en noem maar op. Allemaal voor haar gedaan. Maar dat ze er alleen aan gestaan, gewoon voor het strakjes verleren. Daar hebben ze een overkoepelde gaan we nodig. Volgens mij moet ze snel het podium op, ja, Drie. Mensen van de BCL, ik wens u een hele schone vastelavond en dat dit feest nog maar heel lang door mag gaan. Ja, maar dat voor hetzelfde een schone vastelavond. En we komen weer een keer terug. Limburg gelaaf, hè? Voilà, dankjewel.